Ik ben Mathilda, ik ben 21 jaar en zit in mijn tweede jaar orthopedagogie aan Karel de Grote Hogeschool. Ik heb orthopedagogie gekozen omdat ik heel hard aan het twijfelen was tussen sociaal werk en orthopedagogie. Ik heb uiteindelijk orthopedagogie gekozen omdat ik het gevoel had dat ortho mij meer lag en omdat ik meer persoonlijk verbonden ging zijn met mijn cliënten, waardoor ik die mensen met een moeilijke geschiedenis beter kan helpen om een goede toekomst te hebben. Ik heb KDG gekozen omdat ze werken met modules. Je hebt 4 periodes, waardoor je 4 keer examens hebt. Karel de Grote helpt je groeien, zowel individueel als in groep. Als je vragen hebt, kan je bij heel veel docenten terecht. Wat ik later graag wil doen, is met migranten werken en hun begeleiden. En als dat niet gaat, wil ik graag met jongeren kunnen werken. In verschillende omstandigheden, in instellingen, thuiszorg, pleegzorg, interesseert me ook heel erg.